Voor het DVS TV Weekjournaal, dit keer weer eens een speler. Want dat is alweer een tijdje geleden. Ik heb jullie even een tijdje ontzien. Ik dacht, nou, ga maar lekker je ding doen. En nou, dat heb je de afgelopen 3 wedstrijden hartstikke goed gedaan. Ja, er is niet echt sprake van, hè. De afgelopen 3 wedstrijden 0 punten. Dan kun je niet echt zeggen dat we in onze beste fase zitten. Afgelopen zaterdag was het natuurlijk een domper. Een wedstrijd tegen IJsselmeer gehad. Verwacht je natuurlijk een hoop van. Wordt eigenlijk een soort, ja, je kan het niet goed maken, maar je wilt tegen Sneek dan wel weer wat neerzetten en gewoon de punten binnenhalen. En dit was dan wel weer een totaal andere wedstrijd, maar ja, je pakt weer die punten niet en dat is gewoon heel vervelend. Je hebt het zelf over fases, daar wil ik even op terugkomen. Want er was een fase tegen IJsselmeer, eerste half uur. Geweldig! Ja, ik ben echt ook de neiging om, net als Roeland, de nadruk op het positief te leggen. Toen tegen VVOG, de eerste half uur, tot aan het doelpunt, zeer zeker. Goed. En vervolgens het laatste half uur tegen Sneek. Ook heel goed. Vreemd. Ja. Fases. Ja, fases. Ja, ik weet, ja, het is heel, het is moeilijk de vinger op te leggen waar het dan aan ligt. Kijk, je geeft zelf een beetje aan dat misschien, hè, een tegendoelpunt, dat het dan mentaal misschien iets zit. Daar geloof ik eigenlijk niet zo in. Het is natuurlijk wel zo dat een tegenstander, die kan op het moment dat ze een doelpunt maken, kunnen ze anders gaan spelen. En de VVG en de Sneek, daar is hun spel wel op gebaseerd dat als ze een doelpunt maken, dat ze hun favoriet spelletje kunnen spelen. En dat zie je naar mijn idee wel gebeuren. Dat je op het moment dat je een tegendoelpunt krijgt, dat de tegenstander zich nog meer gaat aanpassen aan ons. Dat we het daar dan moeilijker mee hebben. Ja, oké. Okay. Ik herinner me ook een moment. Maurice de Ruiter, die pikt de bal op, gaat het strafgebied in. Poort achterloos een verdediger van Sneek. Ziet jou staan. Komt er dan niet iets bij jou van die bal die gaat gewoon echt niet tegen het net, door het net. En dan raak je hem weer een beetje als een sulletje. Oh, ik dacht dat je de beelden al goed had gekeken. Ja, nou kijk. Dat was een prachtige actie van Maurice. En vorige week ging hij. Was de situatie ook anders. Schoot hij hem zelf. En daar hadden we het over gehad. En nu legt hij hem perfect terug. En naar mijn idee schoot hij hem gewoon de goede hoek in. Kijk, uiteindelijk moet die bal erin. Ja, dan komt hij tegen zo'n gozer zijn kuit aan. Die jongen die liet net zijn been staan. En ik sprak ook die jongens van de bank. Die zeiden, ja, als die jongen hem niet aan had geraakt, was hij zo het hoekje ingegaan. En ja, kijk, achteraf had ik hem in de korte hoek moeten schieten. Want die bal gaat, dan schiet je er tegen de richting in waar iedereen beweegt, zeg maar. Maar ja, goed. Hoog in de taal. Hoog inderdaad, hè. Die keeper gaat al laag. Ja, die bal had erin gemoeten, klopt. En dan had ik ook echt erin geloofd dat we gewoon die pot nog hadden gewonnen. En weet je, op die momenten heb ik ook het idee. Daar heb ik ook idee. Daar ligt ook jouw kracht, zeg. In meekomen naar voren. Ja. Dat laatste half uur, man. Daar genoot ik echt van. En trouwens, dat eerste uur, ja, dan zie ik toch ook nog dat moment waar toen zette hij hem ook weer voor, waarvan ik dacht, oh, haal die trekker over, schiet. Nou kijk, je ziet ook vaak aan de binnen, hè, niet een typische rechtsback die buitenom gaat. Maar in combinatie met Maurice of iemand anders kan ik het wel goed vaak vinden. Die laatste fase, ik heb de laatste tijd echt aardig wat kansen gehad. Wel wat ander soort kansen misschien, maar die koppel tegen VVG op de lat. Afgelopen 2 wedstrijden ook 2 kantjes. En kijk, je bent al rechtsback, maar die ballen die moeten er gewoon in. En zeker die ene die waar je het net over had. Ik kom nog wel eens in scoringspositie. Ja, dan moet wel die laatste eindpaas moet beter. En dan, daar heb ik het ook met die jongens over. En die geven ook dan tips hoe je dat beter kan doen. Door net even een schuimbeweging te maken, een lichaamschuimbeweging. Van, nu was het misschien iets te doorzichtig dat ik die bal voor ging geven. Dus dat moet beter. Ja. Ja. Goed, je bent tot nog toe bijna de enige die getekend heeft volgend jaar. Dus je gaat volgend jaar gewoon in je eentje in die derde divisie? Nee, er liggen wel een hoop jongens vast voor mij. Hoor. Paul heeft bijgetekend. Even kijken, Maurice lag al langer vast voor mij. Lars Dekker. Lars Dekker heeft ook bijgetekend. En zie ik met veel vertrouwen tegemoet, hoor. Dus, Oké. Hey, ik heb hier alvast €50 voor het winnende doelpunt zaterdag tegen Quick Boys. Nee. Ja, dan die supporters die zijn maar gek met jou. Ja, die premie vind ik wel lekker. Maar... Oh, die achterkant. Okay. Ja, als ik die kan krijgen, dat vind ik mooi. Dan schiet ik hem er wel in. Voor elkaar. Joram, bedankt. Dank je wel. Oké, top. Naast mij
de bekende trainer, mag ik wel zeggen. Bekende Ermeloer ook. En de oud-leerling, Arie van Buren. Wie kent hem niet? van het bekende duo, Arie. Ja, ja, de Kickstarters. Ja, de Kickstarters. Met Roelof de Groot, ja. Ja, met Roelof de Groot. Ja, nee, geweldig. En ik heb met name dat laatste slotconcert op Koninginnedag. Och. Wat stond ik mee te springen, Arie? Een hoogtepunt in ons artiesten bestaan, hè? Ja, het was echt een... Met Koninginnedag in het dorp, ja. Het was geweldig. Maar ook trainer, coach van zo'n stel meiden. Dat is natuurlijk fantastisch, Arie, of niet? Nou, dat is het mooiste wat je kan overkomen. Kijk, damesvoetbal is in de opkomst. En met zo'n team bezig zijn, dat is erg leuk, ja. Jullie hebben tot nog toe echt al sensationele dingen meegemaakt. Heel ver in de beker gekomen. Ja, vorig seizoen zijn we in de finale gekomen met deze meiden. En we hebben verloren van Piekwik. En die speelde op een gegeven moment met 3 nummers 17 en 2 nummers 11. En die hadden alles bij elkaar geraapt om ons te bestrijden. Ze hebben ook 1-0 gewonnen. We zijn vorig jaar kampioen geworden met deze meiden. In de B1 hebben we hoofdklasse gespeeld met ze. Dus prima. Ja, jullie weten gewoon eigenlijk niet meer wat verlies is. Behalve afgelopen zaterdag, geloof ik. Ja, Piet, ik had een beetje grote mond vorige week. Ik denk, we gaan hier heel stoer vertellen dat we ongeslagen bovenaan staan. Helaas hebben we onze meerdere gevonden in Zwolle. Bij Zwolse Boys. Ik weet niet helemaal hoe de lange afkortingen allemaal zijn. Maar die meiden die stonden 2 punten achter ons. En nu staan we 1 punt achter hun. Ja. Ja, Zwolle en omstreken is wat dat betreft al behoorlijk ver. Ook met het vrouwenvoetbal. Hè? Trouwens, het hele vrouwenvoetbal in Nederland. Dat zit nog in de kinderschoenen. En dat wordt alleen maar beter en beter en beter, Arie. Ja, dat is leuk. Maar er is ook niks gemeener dan vrouwenvoetbal. Hè? Laten we dat vooropstellen. Want dat is wel. Ik heb met de jongens ook veel gewerkt. Met mijn zoon. En ook als trainer en begeleider. Maar dat meidenvoetbal is. Ultiem gemeen, maar zoveel inzet en zoveel passie, dat is echt leuk. Ja. Het is echt groeiende. Ja, het is heerlijk om dat ook te begeleiden en proberen in goede banen te leiden. Maar waarbij het spontane natuurlijk wel belangrijk blijft. Hè? Ja, als vrouwenbegeleider moet je vroeger de Yes hebben gelezen en de Viva. En als je nog een zus hebt gehad vroeger, dat is ook heel belangrijk. Maar je moet wel iets van vrouwen afweten, ja. Dat is wel heel belangrijk. Je moet wel die hormonen bezitten. Ja, precies. Je moet echt ook op een bepaalde manier met die meiden omgaan. Want het is altijd maar waarom dit, waarom dat. Ja, ja, ze vragen altijd waarom. En als het ingewikkeld wordt, dan stoppen ze ook. Dan zeggen ze, dit snap ik niet. Klaar. En dan, maar ze hebben ook allemaal persoonlijke begeleiding nodig. Ook, weet je wel. Even een schouderklopje. En ze komen wat verdrietig langs de kant. Dan zit het niet mee. En ik vind dat het wel dat ze vaak tegen zichzelf gaan voetballen. En dat is wel een dingetje waar ik aandacht aan geef. Dat we dat voorkomen. Dat is wel heel erg mooi om daarmee bezig te zijn, Arie. Nou, weet je, ik ben zelf een manager dan in mijn bedrijf. Omdat, en hier komt het eigenlijk weer terug. Dat je dus met een groep bezig bent en dat je team voor je laat presteren op de een of andere manier. En deze meiden gaan helemaal tot het gaatje. We hebben altijd een ermeloos kwartiertje. Afgelopen weken gaf het ons de winnende goal. Het was net niet genoeg, het werd 5-2. Maar dat is nog even de laatste kwartiertje gas geven en alles geven. Dat vind ik het mooiste, ja, dat ze dat doen voor je. Zeg maar. Ik heb net die meiden in hun ogen gekeken. En ik weet zeker, dit blijft bij die ene verliespartij. En vanaf nu wordt alles gewonnen. En dat worden weer de aanstaande kampioenen, Arie. Ik denk dat we hoofdklasse gaan halen. Dat is ook ons doel. Deze meiden zijn ook bijna klaar voor de dames. Dus dit is ons laatste sensatiestukje. Maar we gaan weer naar de finale in de beker. En dan gaan we winnen. Dus dan hebben we ook die beker op dat inloopshirt van ze staan. Ze hebben al 1 ster. Helemaal top. Bedankt. Ja, dankjewel. Okay. Dankjewel, Piet. Naast mij Maaike Blom. En ja, niet voor niks Maaike Blom natuurlijk. Want Maaike, ik ken jou natuurlijk van school. Van VMBO TL. Waar je mij hebt doen verbazen over je voetbalkwaliteit toen al. En ik vond het heerlijk om te zien dat je met gemak de jongens de baas bleef. Ja, het was een leuke tijd. Het was een hele leuke tijd. En mij, wat schetst mijn verbazing? Jij bent ook doorgegaan in de sport, hè? Ja, ik heb eerst nog de HAVO gedaan en nu eerste jaar op HBO sportopleiding, dan KALO. Ja, de KALO. Ja. Je zit echt op de KALO. Ja, maar dan PMT, dus ik word geen leraar uiteindelijk. Ja, ja. PMT, dat is iets met motorische zeggens? Ja, psychomotorische therapie en bewegingsarchie is dat. Ja. Interessant. Ja, uiteindelijk kun je dan een revalidatiecentrum werken. Dus dat lijkt me wel heel erg leuk. Ja. En daarnaast natuurlijk het voetballen. Hè? Want je krijgt natuurlijk heel veel sport op die opleiding. Ja, maar voetbal blijft toch wel nummer 1. Ja? Ja? Ja. Maar je bent in meerdere takken redelijk goed, denk ik, of niet? Ja, je bent wel een beetje gewoon algemene, ja, algemene sportdingen. Maar, ja. Voetbal blijf ik het leukst vinden. Ja. En specifiek ook omdat dit team ook heel erg leuk is met elkaar. Ja, vind ik wel. Ik zou niet weg willen uit dit team. Nee?
Maar op een gegeven moment, dan gaat het gebeuren natuurlijk. Dan kom je bij het eerste en dan kom je ook weer met wat oudere dames in aanraking. Oudere meiden. Want je mag gewoon meiden zeggen met voetbal. Ja. Ja, uiteindelijk misschien wel, maar zo lang mogelijk met dit team bij elkaar blijven. Ja, maar je streven is toch wel om op het allerhoogste niveau te voetballen? Ja, uiteindelijk wel, denk ik. En wat is voor jou dan het allerhoogste niveau? Nou, ik weet niet zeker of dat is in Dames 1, maar gewoon meer wat je met een team bereikt. Dus als we nou misschien uiteindelijk naar hoofdklasse kunnen, nou, dat vind ik wel gewoon super gaaf. En dan, ja, ik hoef niet nog heel veel verder vooruit te denken. Wat is jouw taak specifiek binnen het team? Op welke positie sta je? Nou, ik stond er altijd voor, maar nu sta ik heel vaak ook achter. Dus dat, ja, overal waar ik nodig ben, dan kan ik worden ingezet. Beetje leiding geven aan? Nou, soms, maar vooral gewoon hard werken voor het team, denk ik. Hartstikke goed. Ik wens je ontzettend veel succes dit seizoen. Kampioen, hè? Ja, zou leuk zijn, maar we weten het niet zeker. Want ik denk dat we het vorige week hebben weggegeven. Dus dat zou jammer zijn. Maar je krijgt ze toch nog hier thuis, of niet? Nee, half competitie. Oh, is half competitie. Ja. Dus nou, even afwachten wat ze doen. Ze gaan nog wel een foutje maken, Mike. Ja, dat zou leuk zijn. Oké, veel plezier, Mike. Ja, bedankt.